Als Abe Lenstra in Amsterdam wennen hier, dan wie niet Johan Cruijff, maar Abe uitroepen tot voetballer van de eeuw. Dat is wat er wel eens zijn wordt over de beste, bekendste en meest eigenzinnige voetballer die Friesland eer had. Abe wie niet alleen een fenomeen in zijn eigen provincie. Hij wie ook het eerste echte sportidool van Nederland. En wie de eerste die de titel Sportman van het Jaar dragen mocht. Hij hield te danken aan zijn geweldige balbeheersing, zijn geniale spulinzog, zijn vermogen om vaak te scoren. Jongens zijn voetbalkwaliteiten waard hij door de Friesen vooral waarderen om zijn onafhankelijke, vaak dwesse gedrag. Zo waard Abe symbool van het Frieske verlangst om haar zo nou en dan wat aan te zetten in de dominante Hollandse cultuur. Aan het begin van de 20e eeuw groeit het voetbal uit naar de populairste sport in Friesland. In eerste werden voetbalverenigingen alleen in de grotere plakken oprichten. In de Liedsere dorpen bloedt het keertsen volkssport nummer 1. Voetbal is dan nog een sport voor jongens uit de betere, rijkere families. De eerste Frieske voetbalclub komt dan ook in Ljouwert. LAC Frisia. Na de Tweede Wereldoorlog breekt het voetbal definitief terug. Nou, ik in alle orenlagen van de bevolking. Het lijkt het wel als het begint elke ding te voetballen. Overal komen voetbalvelden en voetbalverenigingen. In het Jereveen wen het een jongen die het over bijzondere talenten lijken te beschikken. Hij kan ook griezelig goed voetballen. Maar hij is ook de beste in reetritten, in damjen, biljetten, gymnastiek, atletiek en wat ons net. Abe Lenstra is 15 jaar als er al mooi speelt in het eerste elftal van VV Heerenveen. De voorganger van de joegeduistige profclub. Hij ontwikkelt hem in rap tempo tot de spil van het elftal en leidt zijn club naar grote successen. Er is dan nog geen landelijke profcompetitie, maar het Jereveen wordt nog een keer kampioen van het Noorden. Op zijn jochentje speelt Abe zijn eerste wedstrijd in het Nederlandse elftal. Hij speelt uiteindelijk zo'n 40 wedstrijden voor Oranje en scoort daarin 33 keer. Dat is knap. Maar het hinder nog volle meer wijze kent als Abe net zo vaak spul gaan hier, maar zijn trainers en de meesten van het voetbalboom. Vaak hier de discussie over de vraag: werd Abe Steemat? Wol of net op zijn favoriete linksbinnenplak. Abe houdt vaak de poort stief en een soort Friesen vinden dat prachtig. Zo'n dweskop, zijn oer die Hollandse arrogantie. Zo ontstiert de gedachte dat het Frieske talent bewust zien werken wordt door de man uit de Ronestijd. Abe's populariteit groeit nog verder als er keer op keer in interviews vertelt hoe graag had er in Friesland ijsziekje en visje mooi. En een paar mooie aanbiedingen om bij grote clubs in het buitenland te voetballen afslacht. In werkelijkheid is waarschijnlijk angst voor een onwisse toekomst de voornaamste beweegreden om in Friesland te blijven. Pas in 1954, in de laatste jaren van zijn carrière, verhuist het er naar sportclub Enschede. Zijn afscheid bij Heerenveen is net al te feestelijk. Abe hier niet alleen bij Oranje ruzie maken, maar ook in zijn eigen club ben er stadig gewoon nogal wat meisken die het haar nocht haar van die Noordse verdetten. In Enschede beleeft het Abe nog een paar goede voetbaljaren. En hij bloedt ons zijn 38ste nog nooit waan in het Nederlands elftal. Pas 4 na zijn 40ste houdt Abe Lenstra definitief op met voetballen. Hij gaat aan het werk bij een bierbrouwer. In 1977, hij is dan 56 jaar, kreeg het er een beroerte en bedaart er in een rolstoel. In 1984 maakt het een hartstilstand en een aan zijn lippen. Na Abe had Friesland niet weer zo'n succesvolle voetballer grootgebracht. Roenem in het land wordt hij erkend als een van de beste Nederlandse voetballers eer. Bij de Friesen kon er al net mee stikken, doet hij in 1950 een 1-5 achterstand tegen Ajax omboogde in een 6-4 winst. Zo was het voetbal een heel belangrijker uitlaatklep voor de meesten om haar besef van Fries wezen te leren. Abe Lenstra had er een heel grote rol in gespeeld.